die kijkt treurig. Wat ze te koop aanbiedt, dat stelt ook niet veel voor. Wie zit er nou te wachten op wat takjes die iedereen overal kan vinden? Ze leeft in een land dat barst van de energiebronnen. Jaarlijks worden tonnen houtskool geëxporteerd naar Europa, Nederland voorop, voor de barbecue. Hele bossen worden ervoor gekapt. Als het zo doorgaat, spot Nigeria nog weg. Olie is er in overvloed. Shell pompt het op en verdient er miljarden aan. En dan moet deze vrouw een maaltje bij elkaar zien te scharrelen met wat gesprokkelde takjes. Achter haar heeft ze wat hout gebundeld en zit een touwtje omheen. Dat zou de eenheid kunnen zijn die volstaat om een maaltijd te koken. Maar die kleine stukjes rechts van haar, wat is daar de bedoeling van? Aanmaakhout? Dat heb je daar niet nodig. Het hout is zo droog, je hoeft maar lucifer te zeggen en het staat al in vuur en vlam. Bij de kraampjes op de achtergrond liggen stenen met gaten. Bij elk afdakje ligt wel zo'n steen. Als je daar die kleine houtjes in schuift en aansteekt, heb je een primitief en efficiënt fornuis. Mooi heeft ze haar kop vooruit gestald als een ster met een staart, zij in het midden. Maar ook kwetsbaar, achter haar rug kan iemand er met een bundeltje vandoor gaan. We zijn in Bangui, een stad in het noordoosten van Nigeria, waar weinig muren overeind staan sinds in 2014 de islamisten van Boko Haram binnenvielen. Bangui ligt tegen Kameroen aan. Wie niet werd gekidnapt of vermoord, vluchtte de grens over. Een jaar later werd Boko Haram verdreven en stuurt Kameroen de vluchtelingen terug. Het zou er weer veilig zijn, maar er is amper eten, water is ook een probleem. En Boko Haram blijft spoken, nu met zelfmoordaanslagen door kinderen en vrouwen. Van de 1000 volwassenen komen in het noordoosten van Nigeria jaarlijks 160 om. Dat is 1 op de 6 mensen. Dan heb je 20 keer meer kans het leven te laten dan hier. Te midden van die gekte moet ze haar takje zien te slijten. En wij maar barbecuen.